Johan Wakkie, is de voorbereiding op het WK dan nu echt begonnen? Nou, je kan het in ieder geval zien. Dat is in ieder geval sowieso. Dus het mooie is dat dit het echte eerste WK-veld is. Dus ik denk dat iedereen nu wel in deze omgeving denkt, nou, dit is nu wel begonnen. En dat heb je kunnen zien, Jong Oranje, mannen tegen Duitsland. 3 wedstrijden, dus ja, het spel op de wagen. Ja, wat is er nou zo bijzonder aan het veld? Nou, dit veld is een veld wat we hebben uitgetest, eerst bij Klein Zwitserland, qua snelheid. Het is echt het nieuwste waterveld qua demping, het loopt lekker zacht. Het snelveld, want dat wilden de spelers ook. En de kleur is nieuw. Het is de donkergroene kleur die we uiteindelijk met de televisie NOS hebben gekozen. Van goed onderscheidend voor overdag en 's avonds op televisie en voor de toeschouwers. Ja, maar wat is nou echt het grote verschil tussen de velden die zeg maar, in de hoofdklasse liggen, de watervelden en dit veld waar op het WK gespeeld? Of vergelijk het bijvoorbeeld met de Olympische Spelen. Uiteraard, die was blauw. Nou, al die velden lijken een beetje op elkaar. Het grootste verschil is dat dit het nieuwste model waar het water ook dicht beter vastgehouden kan worden. Maar het is uiteindelijk ook een hele nieuwe vezel die ze uiteindelijk ontwikkeld hebben, die op meer clubs nu gaat komen. Maar het allernieuwste is ook dat wij dit veld sneller hebben kunnen maken dan de meeste andere velden. Dat is mooi door de proeven die we gedaan hebben, onder andere bij Klein Zwitserland. Dus dat heeft ons geholpen dat met de spelers van Nederlands elftal, zeiden, nou, het veld dat we hebben is net niet snel genoeg, hij moet iets beter stuiteren. Dat hebben we nu voor elkaar. Hoe staat het met de organisatie, de voorbereiding naar 2014? Ja, die is volop. We zijn met de kaartverkoop begonnen. De landen beginnen zich nu te plaatsen. De eerste 8 vrouwen en mannen zijn geplaatst. Dus iedereen ziet nu ook dat de landen naar ons toe komen om kaarten te bestellen. We zijn goed in overleg nu met de skyboxhouders van ADO of ze een box of niet willen houden. Dus we zitten er middenin. Wat zijn nog de knelpunten op dit moment? Nou, we zijn nu aan het kijken hoe we met de gemeente kunnen kijken hoe we alle velden op tijd klaar hebben in de zomer. Nou, het is geen belangrijk issue, maar speelt. We zijn nu ook met natuurlijk het ADO, is interessant dat ze nu een onderbouw voor het kunstgrasveld gaan neerleggen. Ook een nieuwe ontwikkeling. Dus daar zitten we ook weer aan tafel.